kijk, zo. Ja. Kom eens in de weg. Woho! Oh, fucking fijn. Ze gaan er. Ja, ik zit echt alleen maar 10 meter voor me te kijken. Als je naar een auto 30 meter voor zit ik er vol in. Dan wordt de gaten in de weg te zoeken. Zo. Wow. God damn it. Ja, die signaal is ik kwijt geweest. Jezus Christus. Ja, dat is niet normaal, man. Zie je wat de tempo er is? Maar zeggen, even een tikje terug, ja. Oh, hier gaan sommige auto's naar de tering in, hè. Dat duurt nog een kilometer net. Uit de weg, jongen, voor paardenhobbelpad. Misschien kan je allemaal ook hard overheen rijden. Dan vlieg je er overheen. Nasty. Misschien moet je eigenlijk bij waar het heel echt kut is, in een hoekje gaan stiekem gaan wachten tot je andere gaat. Dan moet je er doorheen komen. Dat zoek je anders. Even met dat cameraatje even naar voren draaien. Zo zoek je altijd met die 12 inch filmpjes. Ja, dat staat trouwens wel op film, zie je dat? Ja, ik heb ook geweldig. Heb je nog geen auto's met afgebroken verkiezingssnel of dus ze zullen het wel gered hebben. Ja, er zijn wel heel veel versieringen staan op de straat. Ik heb ja, maar we zijn echt niet goed gesteld, want van alles moeten liggen dan ook. Dat is niet zo. Maar is er ook nog overheen gespringen, denk ik. Ah, dit is niet best. Wat willen ze dan? Volgens mij worden ze gesponsord door een autosloperij. Blijf dik rijden. Als het naar de klote gaat, dan ben ik het niet voor gedaan. Kan je wel omrijden. Als sommige auto's gaan er echt wel schade aan overhouden. Ja, misschien zijn daar ook 4 op de banden. Gewoon alcohol recht op de weg. Ja. Nou, dan kom je dan door in een beetje snel aan. Ja, dat is door. Oké. Rechtsaf naar V6. Oh, sorry, Alstraatje. Verzeg, rechts. Daar. Ja. Die gaan veel mensen missen, die afslag. Oh, dat ook nog. Ik denk dat het verder weg is. Ja, maar dat het verzeg niet doorgestemd is. Oh zo, ze gaan toch iets aan de weg doen hier. Die hebben ze allemaal gedaan. Oh kijk. Oh, wacht maar. Zeg maar even na 1800. Oké. In Verzeg Callo aanhouden. Zo. Echt, die ligt gewoon... Dit is nieuw het asfalt. Zie je dat? Het zwarte arme randjes zitten. Ja.
het zand heeft nog een beetje niks afgezet. Nee, niet weer zo'n hobbelpad. Ja hoor, god voor de kutscheur. Ja, jommel. Niet eens een bus achter zit of zo. Oh. Ja, die Girana had overleden daar. Ja? Ja, dat was... Ja, daar had ik echt stapvoet moeten rijden. Dat had het wel goed gemaakt. Met die Volvo. Ja, die had het ook. Hij had een hele grote bielen natuurlijk. Ja, dat kan zo denk ik. Ja. Dat was wel een stukje weg van de Jezus. zeg maar voor Polen, maar Ja, dat is even stip. die zijn wel 5 minuten koud hier hoor. Maar even vallen. Ja, maar sommigen waren echt, die zijn er weer. Ja. Het is Volvo met de dak, dus dat moet ik denken. Als die was een auto gemaakt, hebben ze een aangedicht. Dan ben je doorgezakt. Ja, kennelijk. BMW, ik kijk het heel laag. En dat kan ook. Wel een fijne auto om mee te doen hoor. Ja, ik heb er een gehad. Ik vond het zo'n fijne auto. Dat op de bord op. Nou ja, dat is dat de opdracht inderdaad. Ja. Wil je die foto hebben? Nee. Dus zeg. Je hebt gezegd moet je kalo aanhouden. Kijk dan. Oh, ik dacht je auto dat over. Dat is even. Ja, snel die Volvo. Ik had die 1.8 machine, hè. Dat was echt een kalo aanhouden. Dat zie je wat aan de andere kant staat. Nou, zou de TomTom, want anders ga je niet hierheen. Kijk erbij. Ik kom er al heel over. Jozef. Ah. Echt waar? Ja, maar die rijden zo overtuigend door, joh. Ja. Nou, dat is een shortcut waarschijnlijk. Als Zo, waar die weg ja, naar Kallo. Als we nu naar rechts gaan, dan geloof ik het wel. Naar Kallo vak aanhouden. VAC. Ja. Westbus. Graveyard. Dat is een straataanbordje denk ik dit. Ja. Het is goed dat ik ze maar niet heb gehad, want dat had ik niet verkeerd. Ja, weet ik niet. Ja, ik denk dat we een heel klein shortcut hadden gemaakt met, waar geen wegaanduiding was, zeg maar.
wel, joh. Ja.